Mogen we u of jij zeggen? Dat vind ik heel netjes dat je dat vraagt. Want heel veel mensen zeggen tegenwoordig al bij voorbaat je of zoiets. Maar als jullie het vragen, dan mogen jullie je zeggen. Kun je ons vertellen wat eigenlijk een directeur van het Limburgs Museum eigenlijk doet? Oh jee, die doet heel veel. Hij zorgt ervoor dat er plannen zijn voor de toekomst. Dat er afspraken worden gemaakt wat we allemaal gaan doen. En dat we ook controleren dat we die afspraken nakomen. Dus je houdt je vooral bezig op de grote lijnen. Wat vind je het leukste aan je baan als directeur? Oh, ik vind heel veel dingen leuk. Ik vind het leuk om mee te spreken, mee te denken over tentoonstellingen. Ik vind het heel interessant om mee te praten over collectievorming. Dus hoe kunnen we bepaalde stukken in het museum krijgen. En ik vind het ook heel interessant om met mensen samen te werken in projecten die een tentoonstelling maken. Of in onderzoek te doen om een boek te schrijven. Welk museum vind je mooier dan dit? Ja, niet dan dit museum, want dit museum is heel mooi. Maar daarna eigenlijk. Nou, dit vind ik het mooiste museum ter wereld. Ja, heel snap. En dan vind ik bijvoorbeeld ook het museum in Tongeren vind ik heel aantrekkelijk. Ik vind dit museum eigenlijk zo leuk omdat het zo gevarieerd is. Omdat het de geschiedenis van het oudste geschiedenis tot aan de moderne tijd van de provincie Limburg laat zien. We hebben onderzoek gedaan wat de mensen graag zien in een Limburgs museum. Wat belangrijk is voor jongens als jullie. Wat moeten jullie weten over de geschiedenis en de cultuur in Limburg. En die thema's hebben we uitgekozen en daar hebben we dit museum rondgemaakt. Heb je eigenlijk al alles gezien in het Limburgs Museum? Nee, zelfs ik ontdek wel eens wat van dingen die ik nog nooit gezien heb. Je moet namelijk heel goed kijken in het Limburgs Museum. Er is zoveel te zien. En ik heb niet bij elke vitrine uitgebreid staan te kijken. En soms zie ik wel eens nieuwe dingen en dan denk ik van, oh, ik wist eigenlijk niet dat we dit ook hadden. Heb je ook iets vervelends aan je baan als directeur? Nou ja, er kunnen ook wel eens dingen tegenvallen. Kunnen zaken niet zo lopen als je wilt. 2 weken terug was ik in Keulen bij een veilinghuis en ik wilde heel graag een heel belangrijk schilderij kopen. Maar ik had niet voldoende centjes. En toen heeft een verzamelaar, ik denk uit Japan, heeft dat schilderij wat hier uit de streek komt, gekocht. En dat is nu naar Japan en komt nooit meer terug. Dat vind ik vervelend.